is het nieuws met Leen Gernaai. Goedenavond bij deze extra nieuwsuitzending. Het beruchte koppel Jan en Aniek heeft vandaag eens te meer in ware Bonnie en Clyde-stijl het internationale en nationale nieuws bepaald. We openen dit nieuws met een nieuw opgedoken videoboodschap van Osama Bin Laden. In tegenstelling tot eerder vertoonde boodschappen zijn de beelden van uitzonderlijk goede kwaliteit. Op de beelden is duidelijk te zien dat zijn wapenarsenaal is uitgebreid en dat hij zijn schuilplaats in de woestijn heeft verlaten om terug naar de beschaafde wereld te keren. Opmerkelijk is de aanwezigheid van speelgoed van Amerikaanse makelij en een Belgisch lichtbed. Nu volgt de opmerkelijke boodschap van 's werelds meest gevreesde terrorist. Allahu Akbar. Ja, goeie mohalla, blablabla. Goeie mama, Jan. Goeie mama, Aniek. Goeie mama, Jan en Aniek. Hallo? Oh, de Willy. Nee, jongen, pas nog niet. Ik ben bezig met mijn video. Zie, niet zwaar is niet, jongen. Jo, allee. Tot nu eens, hè. Jo. De inhoud van de videoboodschap is nog onduidelijk, maar volgens scanners is het een verborgen boodschap om een zeer moedig koppel veel geluk te wensen met een reis naar New York op 11 september. Aniek Gernaai, de bekende tijdschriftenkok, is vandaag in het huwelijk getreden met Jan Dietvorst. Het koppel trouwde enkel voor de burgerlijke stand. De reden daarvoor was tot op heden onbekend. Het VDM-nieuws onthult nu de schokkende waarheid. Een verslag van onze reporter ter plaatse. Een huis verder dan de familie Dietvorst huist het toneelgezelschap Luxemburg. Arlette van Hoverveld is de artistieke leider van het gezelschap en kent Jan al van vroeger, toen ze samen op school zaten in Essen. Daar deelden ze meer dan enkel de schoolbank. We hebben elkaar eigenlijk beter leren kennen op de muziekavond van 1982. Ik speelde toen blokfluit die avond, eigenlijk heel goed. En ik denk dat dat dan ook een beetje de charme is toch van ja, het podium. Hè, dat dan toch hem wat aangetrokken heeft of zo die avond. Enfin, we hebben elkaar beter leren kennen van het een kwam dan. En 9 maanden later werd het kind van Jan en Arlette geboren. Eigenlijk is dat echt heel goed gegaan. Ik heb toen 3 maanden borstvoeding gegeven. En tegen september... was onze kleine eigenlijk in staat om toch, terwijl wij dan allebei les volgden natuurlijk, Jan en ik, om zichzelf wat uit een brand te trekken. Zo. Na haar middelbaar ging haar net studeren in Brussel. Zij en Jan besloten dat de baby bij de vader zou blijven. Pas vele jaren later, toen haar net ging werken in de buurt van Jan, ontdekte ze dat hij een kind niet meer had. Ik heb dan niet direct durven vragen eigenlijk waar onze kleine was, maar dan is wel stilletjes aan mijn schuldgevoel ook wel beginnen wilken van ja, waar is onze kleine? En ik ben dan op zoek gegaan naar onze kleine. En ik ben hem eigenlijk gaan zoeken waar ik hem achtergelaten had. Maurice, de zoon van Jan en Arlette, bleek nog steeds op het college te zijn. Hij is nu paterdirecteur van de school waar hij zijn jonge leven begon. Arlette bezoekt haar zoon nu wekelijks. Hey, Maurice. Hallo. Ik ben hier straks. Kijk, Maurice. Zeg, jongen, hoe is het? Oh, goed, jongen. Het is weer zondag, ja. Hè? Allee. Zeg. Ja. Ik was nog eventjes bezig, maar... Hè? Ja. Ja, want je bent druk bezig waarschijnlijk, hè? Het begin van het schooljaar, hè? Ja. Moet ja. Veel geregeld worden. Ja? Goedemiddag, paterdirecteur. Is het belet?
Excuseer, kan u over 5 minuutjes terugkomen, meneer Goot? Ik heb even een onderhoud met mijn andere keer dan. Sorry hoor. Tot straks. Dag meneer Goot. Na al die jaren blijkt Jan nog steeds een plek in het hart van zijn zoon te hebben. Tijdens hun wekelijkse ontmoeting gaan moeder en zoon ook telkens naar de plaats waar ze elkaar voor het eerst terugzagen. De kapel. Ik had last van veel schuldgevoel. Ik heb dan een kaarsje hier proberen te branden. Voor de Heer. Voor de Heer, ja, ja, dat is waar. En hij zit hier te bidden. En ja, eigenlijk hetzelfde als met de Jan. Van het een kwam het ander. Van het een woord kwam het ander woord. En zo hebben we elkaar weer teruggevonden. En hoe is het? Ja. Maurice, zou jij graag toch je vader ontmoeten? Eigenlijk zal ik pas helemaal gelukkig zijn en in het reinen met mezelf als ik terug in contact zou kunnen komen met mijn vader. Ik zal hem dan al zijn zonden vergeven, ook dat hij bijvoorbeeld niet voor de kerk trouwt. Zou je nog iets willen zeggen, Maurice? Papa? Ik lijk steeds meer op jou. Maar we hebben onze rust gevonden. En we zitten naast elkaar. En we zeggen niet zoveel. Voor alles wat jij doet, heb ik hetzelfde ritueel. Papa, ik lijk steeds meer op jou. In een buitenverblijf in Weert, in de provincie Antwerpen, is deze voormiddag een grote cannabisplantage ontdekt. Weert, deelgemeente van Bornem, is een idyllisch oord waar veel vakantieverblijven gevestigd zijn. In zo'n buitenverblijf, meer bepaald het Kroddeke, ontdekte de gerechtelijke politie de cannabisplantage. Niemand kon vermoeden wat er zich in deze lieflijk ogende chalet afspeelde. Het gaat om een goed georganiseerde bende die tal van beveiligingssystemen had gebruikt, waaronder een gesofisticeerd systeem van videotuinkaboutersbewaking. De cannabis werd getransporteerd over het water. De politie vermoedt dat het om de bende van de Rosetten gaat, herkenbaar aan dit typische logo. Volgens kenners bleek deze variëteit van de cannabis, ook wel Jannewiet genoemd, van uitzonderlijk goede kwaliteit te zijn. De straatwaarde zou €250 per gram bedragen. I was gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high. My room is still messed up, and I know why. Why, man? Yeah, because I got high. Because I got high. Because I got high. Voor veel Belgen is uithuwelijken een ver van mijn bedshow. Bij de grootste elektriciteitsproducent van het land, Electrabel, is dit nochtans schering en inslag. Electrabel verantwoordt zich hiervoor met de uitleg dat men hiermee klassenvermengingen wenst te vermijden. Een reportage. Hallo. Ah, meneer Dietvorst. Goeiedag. Het is hier de vader van Anneke. Ja, ik heb gehoord zeggen dat er contacten zijn tussen de dokter en aan uw zoon. En ja, we moeten dat een keer overklappen, niet? En ja, ik zal eruit komen. Ik kan daar wel ergens een bureau krijgen voor een dag en we kunnen daar een keer overklappen, niet? Ah, dag meneer. Zeg, waarom voor veel niks, hè? Ah, ja, ah, ja. Kan ik jullie? Zet u. Zo ver dat ik kan horen. Ligt dat bij uw dochter? Ja, het schijnt niet. Het schijnt dat al een tijdje bezig is, dat we allemaal maar een tijdje bij elkaar zijn. Allee, bij elkaar zijn. Ja. We weten dat het kleine fijn is. Nee, we weten dat niet. Maar, ja, het is goed, wat kunnen we daarin gaan doen? Ja. Kunt, als u niet van iets gezegd hebt, het is zover of ziet, maar. Allee. Een beetje pousseren, een beetje zeggen van kort ja. Tijd. En, maar uw zoon die heeft toch een goede job? Hij is gefestudeerd, hij heeft een goede job. Dat denk ik wel, ik kan nog wat aanbieden. En de dochter ook waarschijnlijk. Ja, uiteraard. Zij heeft
Ik weet niet of je veel gestudeerd of we hebben toch even voor betaald. Dat ik, de aanvraging of zit of wat moet dat? Ja. Heb jij iets? Wat zou je daarvoor denken? Parkoeien eventueel of zo? Koeien, ja. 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 Ik heb hier zo'n offerte bij. Die is er overal. Dat we eens een keer overeenkomen dat tegenwoordig een koe is niet zoveel meer waard. Hè? Nee. Maar enfin, ik zal een paar koeien inzetten. Zo. Ik heb precies niet veel koeien. Maar een paard is tegenwoordig ook veel waard. Hè? Ja, ja. Dus een paard en een paard of twee zo. Hè? Dat is maar niet eens een paardje. Ja. Dat is precies nog hoe dat is ook. Ja, ik denk dat Spaanse dat is denk ik, ja. De koe is een gewoon koe eigenlijk. Maar, ja. Allee, het is maar een idee. Hè. Maar die koe, dat is Aquitaine ras, is dat? Oh, je kent daar veel van precies. Ja, ik heb nog wat dochters en ik kan dat. Dat dan weer dochters uitgegroeid of zo waarschijnlijk. Ja, Ja. Kan je overtuigen misschien nog een schaap naar bed zitten of zoiets? Ja, zoiets. Ja, dat ziet er wel een beetje terug uit, maar we kunnen er het is maar het is maar. Ja, het is maar het ding. Het is maar namaak, hè. Kan zo moeilijk al met mee erin sleuren, maar het zou wel stinken en zo. Dat zijn die hier in Antwerpen, niet? Dat is niet slecht, hier. Ah ja? Ja. Ah, wel, ja. Zullen wij dan maar arrangeren dan niet, of? In Antwerpen-Noord is een extreem geval van huisjesmelkerij boven water gekomen. De Antwerpse VZW Krotop deed de mens onterende ontdekking in een garage. Men trof er een Oost-Europese familie aan in erbarmelijke omstandigheden. De garage werd gehuurd door de Voetloverscompagnie, die daar bovendien illegaal personeel te werk stelde. Wij moeten hier werk voor madame en ik moeten maken. Patat en groente voor de voetlovers. Hier zo. Moeten betalen €500 aan meneer Jan. Meneer Jan komt elke maand gale geld. We moeten maken hier altijd werk. Zelfs kinderen moeten maken poets. Wij arme mensen, wij niet geld. Binnen hier wonen bij ons. De kindjes wenen hier. Wij heel altijd koud. Nee, niks hebben. Alles poetsen moeten maken voor meneer Jan. Alle deze dingen moeten wij maken voor meneer Jan. En Jan, meneer Jan, alles verkopen. Wij altijd heel hard werken. Dit was het VTM-nieuws van zaterdag 8. Excuseer, ik kreeg net de melding binnen dat we live beelden, exclusieve beelden hebben van het huwelijk van Annick en Jan. We laten ze u nu zien.
We hebben net de gemonteerde beelden ontvangen van het huwelijk van Jan Dietvorst en Aniek Gernaaij op het stadhuis te Antwerpen. En we gaan even proberen om live commentaar te voorzien bij deze beelden. We zien u net dat het koppel aangekomen is in de trouwzaal, waar het door de ambtenaar van de burgerlijke stand in het huwelijk zal verheven worden. We zien een licht gestresseerde Jan, een zeer ontspannen Aniek. En daar gaan we al over tot de bruidskus. Jawel, dames en heren. Een geslaagde bruidskus, zoals dat heet. Blijkbaar krijgt hij er niet genoeg van. We zien ook een kort beeld blijkbaar van de getuigen in het schoonverdiep. Toch wel een opmerkelijke zaal. En daar nog een close-up van het gelukkige koppel. Ze stijgen de trappen af, waarschijnlijk richting Grote Markt. We zijn niet zeker. Oh, en daar zien we rijstkorrels vliegen, dames en heren. Massa's rijst. Blijkbaar zijn de rijstprijzen nog niet gestegen op de markt. En deze onbekende rijstgooier heeft de hoofdprijs gewonnen, recht in de roos. Er was ook ontvangst van een heel orkest blijkbaar. Het culturele luik werd niet vergeten. We gaan dan over naar het huwelijksbanket dat werd gehouden op de Scheldeoevers. We zien talrijke van bekende en minder bekende Vlamingen. De bruidegom was al iets ontspannender blijkbaar. We zien daar een stuk kroost van Jan en Aniek. Gelukzalige grootmoeder van Aniek. Blijkbaar werd er een alternatieve vorm van kinderopvang gevonden in de koffer. Vader Gernaaij had ook voor een speciale attractie gezorgd. Er kwam een driemaster binnengezeild. Allemaal toch wel opmerkelijk voor zo'n huwelijk. Opmerkelijke activiteiten en organisatie. Toch wel een pluim daarvoor. Kort overzicht van de rest van de aanwezigen. Komen we toe aan een familieportret van de Garnaalsisters en overhandiging van het bruidscadeau. Niets dan gelukzalige gezichten natuurlijk op zo'n heugelijke dag. Ongelooflijk mooi weer ook. Hetgeen van de zomer niet kan gezegd worden. Dan gaan we over tot de overdracht van het cadeau. Spannende momenten. Maar helaas moeten we deze reportage vroegtijdig afronden. Kunnen we jammer genoeg niet vertellen wat er in de envelop zit, maar daar zullen we ongetwijfeld meer van horen in een van onze volgende nieuwsbulletins. Bruidsboeket voor jou. Zeven anjes, zeven rozen heb ik heel speciaal gekozen. Ik die zoveel van jou. Ik hoef toch niet meteen te trouwen als ik een nachtje bij je blijf. Ik kan waanzinnig van je houden. Van jouw fantastische lijn. Ik hoef toch niet meteen te trouwen als ik door het lint wil gaan. Je zou